Snits juni vliegen hier. In dit huis wordt het lichaam gevonden van een 27-jarige Aswinta Dijkstra. Zij is, uit hoe het op de zitting bekend worden is, op haar slaapkamer met zontje messtekken om het leven bracht. De verdachte is de ex-man van haar zus. Hij leidt in skiering en wie op zich naar zijn baan, die het vaak bij Aswinta wienen. Hij had een kapmes, een dolk en een kruisbogen bij hem. Nevens justitie om maar één reden. Als hij zo doelbewust bezig is om iemand om te brengen via verschillende pogingen. Eerst nog via een chalet in de brand steken, daarbij denken dat daar zijn ex zit of zijn vrouw zit. En vervolgens dan weer alles ondernemen om maar te voorkomen dat die bij haar komen. Nou, en dan maar zulke overdadig geweld, dat is zeker een heftige zaak. De twee ben van het slachtoffer, een van 3 en een van 8, sjuggen hoe het hem delstutsen wordt. Zij wijzen haar omke aan als dierder. Hij wordt later op de vlecht in België pakt. Dan bedoel dat hij in Jislem een caravan in de brand stutsen had, waar het haast 2 mensen bij omkwamen. Nevens justitie had de verdachte alles pland. Nevens de advocaat van de verdachte is dat net zo. Deze voorwerpen, en dat zijn niet de kleinste voorwerpen, een kruisboog, die waren er juist om mensen af te schrikken, zodat ik met mijn kinderen weg kon komen. Daarvan heb ik gezegd dat het meenemen van een kruisboog nou volgens mij niet direct wijst op een moordplan. Want wat moet je dan met een kruisboog? Alles afwegende brengt mij dit tot een vordering aan uw rechtbank de verdachte te veroordelen voor moord en de andere feiten op de telastlegging. Voor een gevangenisstraf voor de duur van 18 jaar en tbs met dwangverpleging. Het was een lange, emotionele en heftige rechtszaak hier in Ljouwert. Ze waren onder oren de moordwapens stond, waaronder een grut hakmes. En we kregen alle jaar de 112 neetoproep te jaren. Troch het slachtoffer zelfs, maar hij al allerlaatste wanhopige kreten om help. En er wie ik nog een verklaring van de mem van het slachtoffer. Dat je een stukje van je deed. Je bent eens deed, ja, dus gewoon deed maken. En dan gaat ik een stukje van jezelf deed. En de hele wereld is dan oors. En dus het is gewoon, wat ik zeg, er mist wat. In het Pieter Baas Centrum is de verdachte onderzocht. Daar is een persoonlijkheidsstoornis geconstateerd. Hij is daarom waarschijnlijk verminderde toerekeningsvatbaar. De rechtbank tot 2 weken uitspraak.